In Friesland binnen prachtige boetenplaatsen te vinden. Ze weerspiegelen de grutske skiednis van de provincie. Er is een heel soort moois te zien. In de gebouwen lieken goed als in de tuinen en parken. De eigenaars, haar maaiwerkers en de vrijwilligers onderhouden deze bijzondere pronkjes, maar een soort leefde voor de toekomst. Ben jongen, kom erin. Tieren bij tieren. De families die het iets op de boetenplaatsen wennen, winnen rijk worden troch groenbezit. En troch toek te trouwen, groeide haar vermogen van generatie op generatie. Dat wie ik zag bij de Van IJsinga's. Leuk verhaal, dat speelt bij de Sietsema's in Vriendjes. En ik denk dat het nieuwsgierig is dat Ben Wilke dat vertelt, want die kan dat beter vertellen dan ik, want hij had het op Dutsen. Ja, sure, die families die moeten zichzelf natuurlijk manifesteren door goede huwelijken te sluiten. En dan is er een familie Sietsema, die is nog net helemaal arrivé en die wil graag maar in IJzinga trouwen. Ja, daar binnen IJzinga's op 10. En dan is Pier van Sietsema in het beroemde jaar 1648, dus het einde van de 80-jarige oorlog, die skaakt, ontvoert, nota bene Fokel van IJzinga van Jousma staat op Wurdum. Nou, de omke is woedend, de neef Tjalling van IJzinga is woedend. En die gaan werkelijk, je hoort het net vermogen, op zoek met 40 boeren en knechten naar Beslinga staten, waar de familie Sietsema wint, om dat peer te zieken. Ja. En het echtpaar is er helemaal net. En het hele huis wordt terugzocht. Het dienstmeidje wordt bedriegd, maar net één niet het wit kwaad zijn. Ze hebben net vonden. En er is nog een rechtszaak van komen. Maar ja, Tjalling van IJzinga weer Grietman, burgemeester. Dus geen schandaal. Dus die man met alles vrijsprutsen. Dat is natuurlijk net echt eerlijk geweest. En 4 maanden later ben ze toch getrouwd. De eerste doofpotaffaire in de familie. Ja. Dus. Ja. Er ben nog heel soort komen. Ja, we zijn nog heel soort komen. Oh. Likos Epema-staten van de familie van IJzinga binnen orenboetenplaatsen nou ik nog in bezit van oude families. Bij gelijks Vogelzangstaten en Haringsma-staten van de familie van Haringsma-Toesloten. En Oranjestein van de familie de Beaufort. Oren binnen een stichting worden, omdat de laatste eigenaar het zij in zijn testament zet had. Het Poptaslot, Lindestein en Vijversburg binnen der mooie voorbeelden van. Waar Oren, likos Dekema-staten en landgoed Oranjewoud, binnen van de ondergongrijden troch Fonsen, die het vonden dat dit bijzondere erfgoed behouden bleef moest. Kees en Janneke Wagenaar binnen beheerders op landgoed Oranjewoud. Ik sta dan in de keuken. Mijn vrouw doet dan de aanvragen, de boekhouding, alles wat erbij hoort. Maar daarnaast ben ik ook wel op het hertenkamp te vinden voor de herten eten te geven. Soms sta ik op een ladder een kroonluchter te repareren. Of ik ben gastheer en dan loop ik weer in een heel ander pak rond. Dus het is heel bijzonder. En ik vind het een voorrecht om dat te doen. Het is in eerste instantie heel leuk om het te doen. Want het is heel veelzijdig en afwisselend. En je past daarnaast ook nog op cultureel erfgoed. Dus het is geweldig. Us koning Willem-Alexander stamt streekrecht af van de Frieske Nassaus. Alhoewel die al zo'n 16e eeuw steethouder van Friesland wienen, hielden ze geen boetenplaats, want dat mocht net. Dat is verloren, troch prinses Albertine Agnes. Dan moeten we helemaal terug in de tijd naar 1756, toen prinses Albertine Agnes, zij was weduwe van Willem Frederik. Haar raadslieden vroeg van, ik wil eigenlijk wel een buitenverblijf hebben. Nou, ze kreeg bij hoge uitzondering toestemming om dat te doen. En zo kocht zij een aantal boerderijen, waaronder een genaamd Sikkinga-staten. En die verbouwde zij eigenlijk als buitenverblijf en daar vertoefde zij ook heel veel. Later, toen zij was overleden, had ze het nagelaten aan haar schoondochter Henriette Amalia. Die zei op een gegeven moment van wij willen eigenlijk wel een paleis hebben. En toen werd er een architect gevonden, Daniel Marot, die onder andere ook het Loo had laten bouwen. Toen verrees er op deze locatie, waar wij nu staan, een paleis. Het middenstuk is nooit afgebouwd geweest, want dat had te maken met de vroege verdrinkingsdood van Johan Willem Frieso. En geldgebrek. Maar ze hebben het wel als zodanig, als paleis gebruikt. Ze kwamen met de hele hofhouding vanuit Leeuwarden via Bergen met de koetsjes hier allemaal naartoe.
Na de Franse tijd gie landgoed Oranjewoud oer in handen van de familie de Blok van Scheltinga. Zij zetten daar het gebouwdeel dat er nou nog staat. Het boeten bleef daarna 150 jaar lang in haar bezit. We staan hier achter op het landgoed, op een hondenbegraafplaats. De familie van Scheltinga, die hadden geen kinderen, maar wel honden. En daar waren ze zo gek op, dat toen die honden kwamen te overlijden, ze besloten van ja, daar moeten we een speciale plek voor creëren. En dat gebeurde dus hier, achter in het park. En er zijn dus ook speciale ornamenten voor gemaakt. Uit mijn hoofd liggen er zo'n 11. En de laatste die hier begraven is in 26 november in 1949 geweest. Dus ja, heel bijzonder. Een van de weinige plekken in Nederland die een hondenbegraafplaats heeft. Door de eeuwen heen binnen een soort status verdween. Omdat de familie uitstoor naar het westen verhuizen of jildpine kregen. Benamen in de 20e eeuw giet het. De adellijke families die landgoederen bezitten, hun inkomsten komen voor een heel belangrijk deel uit pachtopbrengsten. En de pachten gingen vooral in de loop van de 30e jaren aanzienlijk naar beneden. En dat gaf natuurlijk een grote inkomensverlies bij heel veel families die buitenhuizen, kastelen en dergelijke bezaten. En een punt natuurlijk het feit van de belastingen, maar ook erfenis speelt natuurlijk een belangrijke rol. Want in Nederland hebben wij het stelsel dat elk kind gelijk is. Dus als je 4 kinderen hebt en je hebt een landgoed, moet het wel in 4 gedeeld worden. Dus je kapitaal dat wordt snel minder voor elk kind. Dekema-Staten wie 200 jaar lang in het bezit van de familie van Wageningen. Zij houden het lang vol, maar de Staten rekken hield niet meer in verval. Uiteindelijk verkocht de familie het aan jaren 90 aan het Oldburger Weeshuis. De Staten is heel uniek in Friesland. Het belangrijkste eigenlijk is de grote aanwezigheid van de schilderijencollectie. Er zijn ongeveer 50 schilderijen, allemaal met personen die een of andere relatie hebben gehad in het verleden met deze Staten. En als het gerestaureerd moet worden, dan kunnen ze dit bij de waterverf, dan kunnen ze uitwassen. Oh. Pieter Peuterig werk. Ja, als de mensen hier komen, we kijken naar de schilderij, dat ze niet zeggen, oh de reis zit kapot, daar gaat het om. En ik ben denk iedere dinsdagmorgen hier. En altijd weer een klusje, er moet iets opgehangen worden, er moet iets gerestaureerd worden. En ik hou wel van een beetje oud. En wat mij heel erg aantrekt, de omgeving van de Staten. Ik mag hier graag die oude bomen zien en een mooie tuin en dat spreekt mij heel erg aan. En hier in de Staten is ook alles, mij probeert alles netjes te houden. Ik kom de tijd wel door hier. Maar ik doe het echt met de liefde. Het Oldburger Weeshuis dat heeft via Stichting Dekema-Staten deze Staten aangekocht van de familie van Wageningen. De Staten was in een hele slechte toestand. Toen is de Staten gerestaureerd. En Oldburger Wezen heeft natuurlijk een hele sociale taak. Maar wezen zijn er niet meer, maar het is ook een culturele taak. En in het kader van de culturele taak heeft men toentertijd besloten om deze Staten aan te kopen en te restaureren. Om het te behouden voor de gemeenschap en voor de toekomst. En ik ben altijd blij dat wij dat toch gedaan hebben. Dat heeft veel inspanning gekost en dat heeft ook heel veel geld gekost. Maar het is er. Het is maar een kleine Staten. Het is ook niet van een groot adellijke allure. Maar het is toch een mooi landadellijk bezit wat hier in Friesland maar heel weinig meer aanwezig is. Nou, het is er nu nog. Het is vanzelfs mooi als de oude familie nog op de boetenpleats wennet. Maar het is meestal zo mooi dat fondsen en stichtingen met een warm hart van de Frieske boetenpleatsen deze bijzondere monumenten van de ondergang redden hebben, als de families er net meer binnen. Bij een boetenpleats jet een grote siertuin en liefst ik nog een park om in te kuieren. De binnen lokken nog prachtige exemplaren bewaren bleun. In de volgende aflevering zullen we die besjen.